Nou, hier staat hij, jongens. Kijk eens, hier gaan we naar de voorstelling. Ja. Dit is een hele heftige kleur, Ros. Hey, ho. Nee, want ik heb al vaak genoeg bij hem in de auto gezeten, Tom. Dat is vaak niet goed afgelopen. Ik kan er maar één echt rijden. Als je rustig wil rijden, dan moet je naar mij geven. Bij hem weet ik zeker dat ik ziek word. Bij jou heb ik eigenlijk nog nooit echt meegegeven. Ik kan ook zelf rijden natuurlijk. Nee. Jij rijdt zeker niet. Rob, kijk maar. Je vertrouwt mij toch? Nee. Ach, doe eens open dan. Hoe werkt dat? Jongen. Ik kan eerst die auto open krijgen. Ja, hij is open. Nou, kom maar dames. Hartstikke. Ziet dit eruit als een rallyauto? Nou, zo is hij wel bestikkerd. Weet je wat de tactiek hier is? De harder je eroverheen gaat, de eerder je weg bent. Ja. Wie kan er beter auto rijden? Auto rijden of auto racen? Nee, eerst rijden. Maar dan vraag ik eerst aan jou, Tom, kan Rob Campus een beetje racen? Nou, dat zeg je heel goed, een beetje. Maar dan zou ik dat beetje onderstrepen en dik drukken en in grote letters neerzetten. Maar hoe goed vinden wij Tom Coronel? Kan je hem even in drift gooien, deze auto? Ik kan alles. Ik kan alles. Deze zelfoverschatting, mensen. Dat is ook mijn valkuil. Dat is precies waarom je in theater staat. Ik kan alles. Kijk eens wat ik heb meegenomen. De helm. Zet je op de vluchtheuvel. Hoezo? Curbstone, dat is een stoerwagengedrag. Ja, maar niet met vier wielen, dan wordt je tijd afgepakt. Twee wielen afval. Kijk, doen we hier ook. Er wordt een wielophanging gewoon gesloopt. Nou, die auto kan gelijk weer terug naar de garage. Hoe dat dan? Dit is een BMW. Dit is kwaliteit. Ja. Er zitten wel vier banden op die op kunnen. Rubber is vervangbaar. Tom Coronel ook. Ja, dat klopt. Moet je Tim wel. Ja, maar dat ga lekker met Tim op de tournee. Hey boys, dat 2023 Formule 1 seizoen. Ja. Dat was wel... We hebben naar geschiedenis zitten kijken, toch? Ja. Dat is niet de meest spannende, maar we hebben wel naar geschiedenis zitten kijken. Nou, het was heel spannend de eerste vier races. Ja. De kwalificatie in Miami dacht je nog, en toen stond hij 9 en toen dachten we, dan moet hij aan de bak en toen was het voorbij. Ja, maar dat heb je dan nodig. Je moet hem een beetje krenken, hij moet een beetje onder druk staan. Ja. En in één keer dan gaat echt gewoon het level zo hard omhoog, je moet hem een beetje boos maken. Dat gewoon een luie flikker eigenlijk de hele Verstappen. Ja, Rob, dat zijn jouw teksten. Ja, vraag van jou. Waar moeten we nu naartoe? Ja, jij weet... We gingen naar plekken waar mensen waren. Tom, jij bent toch de navigator als jij Dakar met je broer doet? Ik rij, dus hij moet dat doen. Ja, we zijn dat net bij de T-splitsing rechtdoor gegaan. Dames en heren, het grote racecircus komt bij u weer in de buurt. Jawel, Rob Campus, die naast mij zit, die wil graag op het podium staan. Kom tot zien. We gaan praten over autosport, Formule 1, wie de meest legendarisch is en noem het allemaal maar op. Neem je vrienden en familie mee. Vergeet de popcorn niet. Maar Tommy, hoe was het dan voor jou? Want je was er dan alle drie de keren bij. Ja. Maar hoe was het qua emotie dan? De eerste keer ging het natuurlijk helemaal uit je pen. Hij jankt al, jongen. Als die Max Verstappen van dichtbij je hand kan geven. Jankt hij al. Ja, normaal, man. Ja, maar ik ben gewoon... Nee, maar ik heb passie voor de sportgroep. Voor jou is het werk. Voor mij is het passie. Hey, maar het is wel zo. Jullie zien meer, hè? Jullie zien meer, hè, in de studio. Zeker. Want op zo'n hoort. Maar hij heeft ook met kijk op dingen te maken. En wat was het mooiste jaar uit de geschiedenis van de Formule 1 voor jullie? Het mooiste jaar uit de geschiedenis van de Formule 1. Zou een simpel antwoord moeten zijn. Ja, 2021. Tuurlijk. Maar 2021 telt niet. Oké, daarvoor dan. Waarom telt hij niet? Dat is het eerste kampioenschap van Verstappen. Ja, maar dat gaan jullie uit. Ja, maar dit is logisch. Maar het is logisch. Het is logisch. Waren er nog meer legendarische? Met welke jaren is het te vergelijken? Je moet jou ook echt gewoon... Zo'n vraag moet je bij je echt helemaal naar binnen gieten voordat je hem snapt ook, hè? Welke vraag was het? Als je naar dit jaar kijkt, hoe oppermachtig die is. Hoe sterk die is. En dan heb ik het ook in vergelijking met zijn teamgenoot. Ja, ik ben er weer. Ja. Ja, maar hoezo? Er kunnen ook mensen voor de tweede plek vechten. Oh, je vindt dit een legendarisch jaar uit de geschiedenis van de Formule 1? De records die Max nu aan het verleden is. Senna verongelukt, Schumacher die onterecht wereldkampioen werd, Damon Hill die boven zichzelf uitsteeg. 2008, helemaal waar. Massa en Hamilton.
Zeg me helemaal niks. Wat was er dan? Ja, toch in de laatste bocht door het WK beslist. Oh, in Brazilië? Ja, tuurlijk. Dat ja. jij niet met die jaren van Schumacher komt. Ja. Ja, ja, nee, okay. ook niet gaan. Ja, die ook niet heel spannend. Die was ook wel heel spannend, want ik geloof dat die, wat is het, 10 seconden was die kampioen, Massa. Ja. Prost, Senna, 1989. Ja. Dat is toch het meest legendarisch. Twee grote kampioenen, allebei. Ja. Drie keer wereldkampioen, weet je, of twee keer wereldkampioen Prost toen. Ja. En die ramde waar eraf? Wachten we, Suzuka was het. Ja, dat is de vraag. We hadden natuurlijk twee, hè, want we hadden de chicane, hadden we. Ja, het jaar erop ramde Senna opzettelijk Prost ervan af toen hij naar Ferrari was overgestapt. Maar het jaar natuurlijk bij die chicaan, ja. dat Prost dacht, kom maar, want als we allebei uitvallen ben ik kampioen. En ik gooide de deur dicht, het was dom eigenlijk van Senna om het uit te proberen. En toen reed Senna door, won hij alsnog de race, werd hij gedisqualificeerd omdat hij tegen de richting in had gereden. Ging in protest, dreigde hij te stoppen om nooit meer te racen, werd zijn licentie afgepakt. Nou, legendarischer dan dit ga je toch echt niet krijgen hoor. En de grote inspiratie van Tom Coronel. 100%. Namelijk je tegenstander eraf ragen in bocht 1. Rob, ik begrijp waarom jij dit niet begrijpt en nooit hebt kunnen doen. Want je hebt nooit in de situatie gezeten om kampioen te kunnen worden. Jij was erbij dat ik het trouwens gedaan heb met mijn teamgenoot toen op Imola, weet je? Ja, maar dat was onkunde. Dat was niet omdat je het wilde doen. Dat is zeker onkunde. Die Spanjaard probeerde mij toen op het rechte stuk op het gras te douwen, Imola bij de Tamburello. Toen dacht ik, dat moet je nog eentje doen, vriend. En toen kwam die in, hoe heet dat, korte bochtje daarachter. Oh, is dit nu een bekentenis? Ja, ik denk dat van de wedstrijdleidinggroep, weet je dat niet meer? Ja, zeker wel. En toen zei Gabriel, onze teambaas, zei, nee, dat zou Rob nooit doen. Nee. Die liet die Spanjaard helemaal dood, want dat was een klootzak was dat. Ik ben altijd benieuwd, hè, want ik ben, ik wil mezelf geen encyclopedie noemen. Ik ben wel iemand van de feiten en van de statistieken. Maar wie van jullie is nou de grootste kenner eigenlijk? Vraag ik mij af. Qua feiten? Nou ja, misschien gewoon... feiten weet ik het denk ik wel. Dan gaat Campus natuurlijk winnen. Ja, maar die heeft ingestoken. Ja, maar voordat je veer in je eigen reet gaat steken... dat wil nu niet zeggen dat je de grootste kenner bent, hè? Hey, dankjewel. Heel goed. Nou, kom maar op. Max verbrak natuurlijk in 2023 het record meest opeenvolgende zegens. Ja. Helemaal waar. Maar van wie nam hij die af? Weet je dat niet? Max had er 10 op een rij en degene die innam had er 9 op een rij. 9, Vettel. Vettel. Maar dat je daar nog over na moet denken. Ook. Nou ja, ik moet ook een beetje net doen alsof. Ja. Dan ook een makkie voor Rob Campus dan. Ja. De Grand Prix van Nederland 1976. Wie startte er vanaf de 14e positie? Jean-Pierre Jarier in een UOP Shadow. En hij had zijn feiten zo goed voor elkaar. Ik betaal je zo. Tom Coronel. Ja. Het jaar 1999. Hè? Ja. Jij deed die Arrows test. Jij wilde natuurlijk in 2000 eigenlijk zou jij in dat team zitten. Maar wie waren in 1999 de vaste coureurs van Arrows dat jaar? Nou, die ene zou je wel moeten weten. Ja, dat is Jos. Nee! Tuurlijk niet. Pedro. Ja, tuurlijk. Ja. Pedro, Mark Webber. Nee. Christian Albers. Nee, die reden voor het vuurde 3000 team. Die reden het Orange 3000 team. Klopt, ja. Maar wel half puntje omdat je die weet. Zie je, dat bedoel ik. Dat is echt een kennis. Toch een beetje naar het heden mogen trekken. Wat is de link tussen Clay Regazzoni en Williams? De eerste overwinning van Clay Regazzoni van Williams was Clay Regazzoni Silverstone. Ja, kijk. Wie is de laatste winnaar van Williams dan, Tom Coronel? Maldonado. Die is makkelijk. Barcelona. Nou, maar het laatste podium voor Williams. Ja, vind ik een goeie. Ja, ik weet het. Ja, maar ik ook. Ik ook. Spa, Russell, ja, boom, P2. Ja, kijk. Ze zijn er gewoon allemaal. Ja, de mensen lopen al helemaal warm. Jezus, het is volle bak, jongens. Jullie komen ook voor het grote racecircus met Rob Campus. Nee. Rob. Dat is de dinges van vorig jaar. Ze de rode loper van je gelegd. Rob. Die hebben we al gespeeld. Rob, de rode loper. Met Jeroen de Boom. Het grote racecircus moet hier niet optreden. Wie dat weet, daar hebben we congres binnen. Ja. Ja. Ik ben zijn chauffeur vandaag en hij zei dat hij moest opzetten. Nee, jij hebt de spelers van vorig jaar ingepakt. We hebben hier gespeeld. De laatste voorstelling van het seizoen. We zijn helemaal verkeerd. Excuus, we gaan naar het volgende theater. Het is een drol, jongen. Je hebt helemaal geen kloot aan die gozer. Jongen, hij kan auto rijden, dat kan die. Maar dat is ook precies alles. Tom, ik wilde je net tot winnaar uit gaan roepen van de grote quiz. Jongen. Maar ja, de details kloppen niet helemaal. De details. De speellijst. Ik had de speellijst van vorig jaar. Ja. Sorry. Ik zit er wel eens naast. Ja, dat was de laatste voorstelling namelijk. Hey, ja, Rob Campus, ja.
Ik heb gewonnen. Ja, uiteindelijk toch, ja. Weet je wat de doorslag gaf? Nou? Die smerige grijns op je gezicht.